Marius à Golief. Wees Marius à Golief, van on gaat soms bij Canabière bij Marseille. La Golief de Marius. Marius pelvo makjul ha. Me ha ja wat Golief. Van Madrid, ja wat. Dan moet je bewaarzaam. Ja, zuur Marius. Marius pelvo met mijn handen wil ha. Ja wat. En dramat later. Met oude hoornen. Goed rit, hyppe zo weg aan me zo maar. Maar zie me van dood nee gilne. Olief, pees wat me zo'n zwart. Me was zo'n zie. Die met wan domen nee de gilne dood jongen. Men die wel echt nuurt, mech Marius wat triest en wat triest was. Ik zei het hoe het gaat. Met Petters woorden nach me mech beetje triest. Nach maanden trouw, rapport niet gaan niet bissel, maar belief ze hen comprenen mannebit. Alhan, men les genomen, met een hond renken hees genomen. Ze waren diep in het jullie wat keer, lagen dan. Pierre, goed Christi ham te wel om mechanisch toren was. Hij ze toren gaan om batteus, gaan de machine à vapeur, maar du. Ja, hij kon nu niet dat. Misschien bedoelt zoals het was. Zo goed Christi wanneer te wil. Want jou barleur leggen du toren was mechanisch doen. Ze Marius lagen dan, ze willen kittere waar lang haar of je die was. De penellam haar ploes mees, bij die dan goeie aan troelus, aan gegrond haar zachtbaar hosten. Ja, hij wil het ze, anders pis leren was, dat dus een macht de batteus en hij zo kan ding doen. Ja, dus een macht wil het zo pis groot was, bij betu troe. Hij zo kan dan doen. Maar Penella zo'n hortaan van toel, de domme macht u. Ja, twilleren. Hij weet ik niet, maar hoort hem zo maschen van basa te meesleggen. Hij is op piston. Ja, comprende. Maar linja zo dubbel had een droog, zei. Hij reins werk op in zo'n op je haar wonen zo maschen. Ja, comprende. En dood waren hem de dier en die waren winten. Mech Marius was getristien. Men dat kun la man bete weg. Me gulriga Pierre penagwel nam. Pierre passid ma di non finno. Ja taat, matri. Ja wat. Piston hem maad men diewul matje gal nak net droog biskwas.